مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على bijna lendenskado, bijna rechtjol, kijk daar op erbe goudskado. Bijna het handbal slecht, niet op bijna lendensmoeder. Jullie waren heel mooi uit. Ook al niet eigenlijk meer dan. Wat dat was, dat zie je wat benoemen. Ben jij te zeggen?